naar een bij en een hele specifieke bij. En dat is de klimopbij. En de klimopbij, wat ik wel klimopzijdebij neemt, ja, die vlucht op de klimop. En ja, dat wordt een ziektocht voor die. Dus ik moet op zoek naar een klimop. En als ik de klimop haal, dan heb ik ze weer automatisch erbij of is er behoorlijk zeldzaam? Nou, het is een solitair levende bij. Zie je een beetje groepjes op, werd ze mijnwander binnen. Ja, en dan hing het er een beetje van waar is die klimop in de buurt, werd ze fourageren kunnen. Dus het wordt echt wel een ziektocht. Ik hoop je dat ze hem vinenkist in Friesland. De binwaarnemingen. Ik wens je die een protte succes ermee. Ben je er een heel soort klimop? Want ben je nou bij Vogelsang staat? Nou, hier in het park daar staat wel hier en daar klimop, maar dat ben hier oude BM, dus dat is heel heeg dat de bloei is. Dus ja, het haast een kans, maar het hing er ook een beetje van af waar de bijen nestelen kunnen. Want wat je zegt is, Nederland en Friesland wordt steeds netjes. De meesten gaan protte bestrating broeken ze, maar juist deze zijdebijen, deze klimopbijen, die hebben eigenlijk wat loszaan nodig. Die hebben een wal nodig waar loszaan zit. Liefst een zuidwal, waar ze in nestelen kunnen. Nou, succes. Monteer. Dat is dus de boswachter en die vertelt me dat er hier geen mijn klimop binnen. Ik ben een zuur in het verkeerde bos loslitten. Gelukkig hieremaal nog een tip. En dan zit ik nu even achterom. Dat betekent dat we even in de auto stappen. En een liefstetje rieden een paardje aan. En dan moeten dan ik op jem staan, maar een heel soort klimop. Ik ga een post met dus wetje in. Die zei van wacht even. Ik weet nog een oorplakje hier dichterbij. Werd vol bjem steen mij klimop. En dit is wat er om je schillitten had. Ja, dat is een heel soort van die acrobaten. Postma, dankjewel, want inderdaad, dit ben bjem mijn klimop. Siri, kerst me ik helpen om een aanbeeldings te vinden van de, hoe heet het ding ook alweer? Klimop bij. Dat zou behoorlijk chockerend zijn. Nou, dat valt wel dat, dacht ik, hè. Ik had hier nou eerst wel even besjoemend. We zien een oorplaatje daar weer van dezelfde tipjouwer. Het opnemen is nu eens alleen voorbij. Soort insecten jongens, vooral op het eerste plakje. Maar of het erbij zit, dat is net wist. Dat ben ik maar even vreetje om de man die mij op paard stuurd had. Ja, twee vliegen zag ik. Ik zag een sluipwesp. Ik zag gewoon eeliebijen, dus de wespen. Op zijn Fries zijn eeliebijen. En ik zag, ik zag een protte verskaat, maar op dit stuit zie ik geen klimop bij. Wat voor cijfer krijg ik? Nou, ik krijg van mij echt een hele dikke 8, want de haast verskaat, jongen. En het waait een beetje en insecten en wien, dat gaat altijd wat moeizaam. Dus een dikke 8, hartstikke mooi, Remco. Mooi, daar kunnen we dus tevreden mee wezen. Een 8 voor deze Natuurdetective. Op naar de volgende.